een piepert? Vakantie is hier op Piepert. Ja, maar wat is een piepert? Natuur, gezelligheid. Heb je dat zelf bedacht? Ja. Piepert. Nee. Zo heet dat hier. Oh, sorry, je bedoelt, dit gebied heet de Piepert. Echt hoor? Ja. Wie komt het gebied aan zijn naam? Dat is al heel oud. Dat is al, ja, ik ben hier zelf komen wonen, maar dit heet al zo lang als ja, de oma van mijn man hier woonde en alles de Piepert. Dit stukje van ijs, ja. De oma van onze man heeft hier gewoond? Ja. Wat leuk. Ja. Wat leuk. En je hebt het gans opgeknapt? Ja. Maar je woont hier zelf niet? Nee, voor gewoon niet leven. Ik wou net zeggen, waar kunnen ze nou leuker wonen dan hier? Ja. Het is inderdaad heel mooi wonen, ja. En leuk op vakantie gewoon. Dat kan ik me voorstellen. Ja. Waar ziet je zelf van ijs? Nee. Van Bergen tot Lied. Zijn we ook al geweest vanmorgen? Ja? Ja. Toevallig. Ja, maar dan zijn we ook niet tegengekomen, want je wordt natuurlijk Ik geen woon poetsen. hier, ja. Ja. Huurt het erbij? Het poetsen? Ja, dat hoort erbij. Ja. Kan ik ook verleiden om even naar onder te komen? Ik ben niet echt een filmster. Oh, tot dusver doet het goed, ja. Ik sta even komen. Ja. Tot Piepert. Wist je dat? Nee. Dat er zoiets bestond? Gewoon moeten weten toch, dat is een leuk liedje. Ja, maar er staat hier geen bord, hè? Nee. Welkom in de Piepert. Hallo. Hallo, hi. Ik ben Bas, dat is Sander, dat is Jo. En Hoi, je ik ben ziet Bonnie. Bonnie. Ja, Als je nou 2 stapjes vooruit zet. op de slippers. Bonnie, kom je buiten spelen. Ja, inderdaad. Ik zal niet de eerste zien. Nee, dat is een bekend grapje, ja. Maar ik vind het wel een leuke naam, Bonnie. Ja, dankjewel. My Bonnie is over the Over the ocean. ocean, ja, ook nog, ja. Vind je het zelf ook een leuke naam? Ja, ik vind het een prima naam. Ik vind Bonnie vrolijk. Ja, ik ben ook altijd vrolijk, dus... Van Bergen tot Lied. Ja. En nou ja, goed, net verteld, hè, de oma van Oge Mens, die had hier gewoond. De man, komt hij dan wel van de Piepert? Niet van de Piepert, maar wel uit IJs. De mam van hem heeft hier immer gewoond. Oké. Ja. En waar heb je ik ga ervan uit dat dat een hele leuke man is, de man Ja, van zeker. Hele leuk. Wie heet er? Noël. Noël. Bonnie en Noël. Ja. Waar heb je die leren kennen? Bij Janse Baggen. En Banholt. In te Bannet. Ja, Bij Janse Baggen. bij Janse En Baggen. daar stond je allebei te swingen. Ja. En wie ging dat doen? Wie nam de eerste stap? Of heb je moeten Dat weet ik niet. solliciteren? Dat kost ons Officieel? al een beetje, dus Oké. ja, we zoeken elkaar door nog een stuk, zal ik maar zeggen. En toen is de vonk Ja. overgesprongen. Ja, Goh, wat leuk. En hoe lang is dat geleden? 21 jaar bijna. Ja. Ja, daar ging de deur toe. Oh, maar dat is niet eens Nee, de wind. Jan de Wind. Ja. Goh, en waarom heb je besloten om een... Want de herster natuurlijk, hè, geworden poetsen, daar is natuurlijk wel werk mee, hoor. En daar is er werk mee, joh. Nee, ja, de oma woonde hier. Nee, voor ons heeft hij nog gewoond tot een jaar 5 geleden. Toen is ze overleden en toen wordt het kleine huisje nog vrij. Of beschikbaar. En toen leek ons altijd heel erg leuk om er een vakantiewoning van te maken. En dat is ook gezellig. Je hebt immer andere buren, mensen met goede zin. Dus zo zijn we eraan begonnen. 2-jarige klus. Ik wou net zeggen, want het ziet er echt prachtig uit. Ja. Wees er zo handig. Noël? Noël vooral, ja. Ik ken goed sjoeren en verven, maar dan helpt het ook wel op. Maar dat moest ze ook leuk vinden. Ja. Schoeren en verven, want ik ken ook mensen die door een klus. enorme hekel Ja. aan hebben. Ja. Omdat het zo lang duurt. Hè. Ja. En dan 6 moest keer opnieuw. nou ja, daar moest er geduld voor hebben. Ja, dat heb ik wel. Hey, en maar je zegt net van, moet ik dik zeggen? Ja, Bonnie, zeker. de is wel van, ja, jullie hebben altijd goede zin. Maar zit er niet af en toe ook wel eens een knotenreers tussen? Tot nu toe hebben we er nog geen mensen gehad die vervelend zijn of knoteren. Nee, altijd leuke lui.
En hoe doe je dat nou als je zelf op vakantie wilt? Dan helpt de buurvrouw ons. Dan deed hij het schoonmaken, ja. Dus dat klikt hier zo wel goed, hier onderling? Ja, zeker. Ja. Want het, Gewoon zie maar met een paar mensen, dus ja, dan ben je ook een beetje op elkaar aangewezen. Dat gaat prima, ja. nou ja, het is natuurlijk zo dat in een kleine gemeenschap is het des te belangrijker dat ze goed samen door één deur kent. Ja, dat klopt. Want dan ben je ook wel op elkaar aangewezen, Ja, een beetje. Leuke buurvrouw dus. ja zeker. Ja. En God je dan ook in een huisje ergens? Nee, we hebben zelf een caravan. Oh, dus je ziet kampeerders. Kampeerders, ja. Ja. En waar kennen we Want, Bonnie en Noël in de zomer dan tegenkomen? Liefst in Italië. We zijn een paar jaar niet meer geweest vanwege corona en omdat we vrij druk bezig waren. En nu gaan we weer lekker naar Italië. Met z'n tweetjes. Met de kids. Wie oud zien ze? 14 en 12. Dan gaan ze nog mee, hè? Nog jaar met je. Gelukkig wel. En jongens, meisjes? Meisjes. Twee meisjes, ja. Oké. Ja. Wie heten ze? Didi en Jara. Didi en Jara. Ja. Werd de namen bedacht? Didi heb ik bedacht en Jara nu wel. En waarom Didi? Ik stond zelf voor de klas, dus ik heb heel veel namen al voorbij zien komen. En ik wou een naam wat ik nog nooit, of wat ik niet in de klas zou gehad, omdat ze dan altijd een beeld al hebt. Ja. Dus, en ik vond Kiki leuk, maar die had ik al gehad. Dus toen is het een beetje afgeleid daarvan Didi geworden. En een Jara had ze ook nog niet gehad? Nee. Inmiddels ook niet? Nee, nog helemaal niet. Nee. En Didi ook niet. Hey, en Didi is de oudste? Ja. Oké. Wat zien het voor meiden? Hele leuke meiden, hele lieve meiden. Tuurlijk. Hoi. Tuurlijk. Ja. Zien het leuke meiden. Ja. Maar zien ze qua karakter zowel Noël als dich? En ja, denk ik wel. De een meer Noël, de ander meer mij. Oké. Ja. En wie liet er het meest op dich? Ik denk Jara, de jongste. Oké. Ja. En wie is Didi dan, als die meer op Noël liegt? Ja, dezelfde de houding wie papa en het doen van papa, zal ik maar zeggen, ja. En wie is papa dan? Is papa meer, is tegen drukker? Nee, niet drukker. Nee? Maar wel, misschien gaat makkelijker. Ik wil het altijd allemaal precies. En hij gaat makkelijker zien, ja. Oké, dus dat is wel handig dat als ik daar Ja. toetsen hey, dat het is Ja, niet maar gewoon- als ik het niet kan doen, dan deed hij dat ook. En dat gaat prima. Ja, dan... Ja, en dat Oké. komt de buurman. Dat is ook een hele leuke buurman. Een leuke hey, buurman. Hey, maar dit is een beetje het, moet ik dat zeggen? Het einde van de wereld, liep het wel. Ja, liekend Want het de wel. reis eerst van- Heel te dop, ja. Ja, de reis van IJs reizen door het groen. Ja. Reizen dan heen naartoe. En hij helpt, nou ja, er begint een wandelpaard. Mhm. Maar als je met een auto komt, dan moest ze de gevel rijden. Wat zien nou de eerste reacties? Zien die ook zo enthousiast als De mensen van die mij? komen. Ja, die dan hever Ja, want komen? ja, sowieso de mensen die uit het noorden komen, die kijken al hier van die heuvels allemaal op. En als het zonnetje schijnt, dan wanen ze zich toch ook een beetje in Italië. Zie je door de berg opkomst rijden met die bomen. Ja, Ja, dat hadden we net al over. Hè? Een beetje Dus, Toscane van Zuid-Limburg, Voilà. zeggen ze wel eens. Ja. Dus de meesten zijn heel enthousiast. Ja. En dan verwacht je niet, zie je dit weekje afkomt, dat die nog hoezer zijn. daar is ook een ontbijtje erbij. Nee, dat doen we nog niet. Zou ik wel hier willen, maar dat lukt niet met werken erbij. Dan moet ze iedere dag hier zijn en dat lukt niet. Ja, Dus, en ik ben nog altijd juf ik Bonnie. ben nog altijd juf Bonnie, ja, nog. Welke groep is het? Groep 8. Oeh, Ja. dat zijn de bijna schoolverlaters. Ja. En welke school? Een keer een keer, basisschool de Kerkring. Kijk, en hoeveel ze dich happy? Helemaal happy. Al 20 jaar bijna, dus... Maar het is een groep 8, hè? Dat is de groep die ze op een gegeven moment los moest laten. Hè? Die gewoon dan nog Ja. het middelbaar onderwijs. 3 weken, ja. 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 Wat doen ze bij jou op school? Hebben ze een musical? Of We zijn op kamp geweest al en we hebben nu nog een revue. We maken dit zelf met de kinderen. Dus geen kant-en-klare musical, maar we schrijven zelf stukjes en aan die kinderen dan ook. En dan maken we er een rode draad van. En het wordt dan altijd een hele leuke, gezellige avond. En wat is het dit jaar?
Wie had de musical? Ik kan het wel verklappen. Even tot hier. Even tot hier. Ja. Ja. En wat is de achterliggende gedachte? Van 2014 zijn de kinderen op school gekomen. Blikken voor 8 jaar terug wat er is gebeurd op school, maar ook in het nieuws. En daar hebben we een compilatie zeg maar, van gemaakt. Zien we dan in de musical of revue? Revue, in de revue. Ja. Zien we dan in de revue, even tot hier, zien we dan ook foto's van toen ze Ja. begonnen in groep 1 en... Ja. Oh, wat leuk. Maar je moet niet te veel verklappen. Nee, maar dat was het eerste wat mij... Ja. Ja. Maar dat is denk ik al een garantie voor hilariteit, denk ik, of niet? Ja, zeker. Als ze dan zo klein worden en dan nu opgegroeid en de school verlaten, dan is wel al een heel leuk beeld.